ben heel benieuwd hoe het ministerie die samenwerking heeft ervaren met de eerste goedgekeurde begroting en het CFT. En dan natuurlijk het leuke besluitvormingproces met het parlement. Heel bekend vanaf 2015 eigenlijk, toezicht geregeld. Nu in een LAFT-verordening, dus de LAFT. En uitgevoerd door de CFT. Het is een fantastische dag. Het is een hele bijzondere dag voor onze studenten. Die hebben 6 maanden onderwijs over het Koninkrijk, zeker over Aruba. Dus dat zij de gelegenheid krijgen met de minister-president, de minister van Financiën en de nieuwe GEFMIN in gesprek te gaan, is voor hun een hele bijzondere ervaring, maar ook voor ons. Dus we zijn hard bezig om te zorgen dat we ons elkaar in het Koninkrijk beter leren kennen. Dus dit is een fantastische gelegenheid. En er is interesse ook van de Nederlandse student, de Europese Nederlandse student, om misschien nog van aandacht te geven aan wat de eilanden doen aan het Koninkrijk. Hebben ze interesse ook in deze soort studies? Ja, het programma Koninkrijkszaken, dat is een derdejaarsprogramma voor hbo-studenten. Daar schrijven veel Europees-Nederlandse studenten zich in. En eigenlijk zeggen ze allemaal dat ze het heel vreemd vinden dat ze eerder in hun studiecarrière zo weinig hebben geleerd over het Koninkrijk. Dus daarom is er heel veel belangstelling. En ze worden allemaal verliefd op One Happy Island zonder uitzondering. Het programma is begonnen in 2019. Het eerste jaar hadden we ongeveer 30 studenten. En daarna zitten er steeds zo'n 50 studenten in het programma van verschillende opleidingen. Dat is niet alleen de opleiding bestuurskunde, maar ook rechten, veiligheidskunde enzovoort. En afgelopen jaar hadden we ook 5 studenten van de Universiteit van Aruba die online het programma volgden. Je bent geleerde in dit soort vakken van koninklijke relaties. Er wordt gesproken van democratische tekort. Wat vindt u van deze problematiek? Er is absoluut sprake van een democratisch tekort. We zijn één koninkrijk, dus het is goed om te beginnen om ons te gedragen naar de gedachte van het statuut. Namelijk dat we met elkaar één koninkrijk vormen, dat we elkaar helpen, steunen. Dus daar begint het mee. Maar dat betekent ook dat als het koninkrijk zo belangrijk is voor wat er in Aruba gebeurt, dat ook Aruba een stem moet hebben in het Nederlandse parlement. Er is een Rijksministerraad, maar er is geen Koninkrijksparlement. Dus vandaar dat die vertegenwoordiging in het parlement belangrijk is om de stem vanuit het Caribisch deel van het Koninkrijk door te laten klinken. Die we aan te bieden. Nederland zal altijd een belangrijke partner zijn wat onderwijs betreft. Omdat wij deel zijn van het Koninkrijk. Omdat je hier de IBG kunt krijgen. Sim, o governo ha dado sua impressão e sua ideia e seus planos para o que está riba a temática de energia, riba a temática de turismo e de vooral riba parte financeiro. E nadruk a we noite tot a was riba a parte e aspecto financeiro e recuperação econômica do país Aruba. E você sente que interesse também de sala para perguntar ao caso, passou tema de relação de reino também que é resonado no qual estava até a noite. Sì, naturalmente è importante che den differente di formato ng aki podium ng aki ko taward brinda ku bota haya tipo di pregunta ng aki vooral ku awo gobyerno abing ding na Holanda anto orboda na kas di reino van poner assim na pa bo por duna bo impressão ta algo ku si ta hope importante van poner assim na anto mita kier ku gobyerno hasi su bespa explica essa e parte di relazione di reino sempre che da algo complicato passo tratta di conversazione di dialogo di accordo and ora também problema di comunicazione of ja non un problema sai tabira un reto ta è parte di comunicazione però mi ta chiede che meeting è pleno confianza del governo che non lo sa di hasi sai debitamente. Pelo qual também está boa experiência como estudante. Ano 2022, passada de pandemia, bem que não estuda, é tudo novo extra retos. Todo nosso papel como estudante tem reto não para passar. Aí, segundo está pira extraordinário, ora para vir na temporada de crise, aqui pode ter problema na Ucrânia, energia, custo de energia. Como a experiência está indo? Nou, para nós vai back den tempo, nós vai na parte de preparação. Promê que nos chega aqui não. E não também, e não acaba, bota haya tur estudiante mita quero luta de acordo comigo, bota haya reto não de ebinimento na Holanda, e parte de huisvesting também é problema grande. Anto e eenmaal bota aqui não, bota haya bomens te maken com diferente outro tipo de reto não. Anto reto não aqui tá diferente comparado com reto não que nos conhece na Aruba.
aqui não, bota aí reto demográfico, e cambio de clima. Aqui não cost não kuna Aruba tá guardo papia. Aqui não também tem outro quando bisa inzichtspunt. Bota aqui de invalshoek, bota aqui de outro invalshoek. Então essa aí tá hoop die ervaring que bota aí é diferente. Bota acostumar então nestel in maneira da bisa. Pero mita quer essa aí tá coisa que tá toma seu tempo, pero ele lo logra.